سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Vragen. Verleden tijd deel 1. Vragen. Verleden tijd 1. پوښتنې تېره زمانه لومړۍ برخه. Hoeveel heeft u gedronken? Hoeveel heeft u gedronken? تاسو څومره څښلي دي؟ Hoe lang heeft u gewerkt? Hoe lang heeft u gewerkt? تاسو څومره وخت کار کړی دی؟ Hoeveel heeft u geschreven? Hoeveel heeft u geschreven? تاسو څومره لیکلي دي؟ Hoe heeft u geslapen? Hoe heeft u geslapen? تاسو څنګه ویده شوئ؟ Hoe bent u voor het examen geslaagd? Hoe bent u voor het examen geslaagd? تاسو په ازموینه کې څنګه بریالي شوئ؟ Hoe heeft u de weg gevonden? Hoe heeft u de weg gevonden? تاسو څنګه خپله لاره وموندله؟ Met wie heeft u gesproken? Met wie heeft u gesproken? تاسو له چا سره خبرې وکړې؟ Met wie heeft u afgesproken? Met wie heeft u afgesproken? تاسو چا سره صلاح وکړه یا تاسو چا سره موافقه وکړه؟ Met wie heeft u uw verjaardag gevierd? Met wie heeft u uw verjaardag gevierd? تاسو له چا سره د خپلې زوکړې ورځ ولمانځله؟ Waar bent u geweest? Waar bent u geweest? تاسو چیرې تللي واست؟ Waar heeft u gewoond? Waar heeft u gewoond? تاسو چیرې اوسېدلی؟ Waar heeft u gewerkt? Waar heeft u gewerkt? تاسو چیرې کار کاوه؟ Wat heeft u aanbevolen? Wat heeft u aanbevolen? تاسو څه وړاندیز کړی دی؟ Wat heeft u gegeten? Wat heeft u gegeten? تاسو څه خوړلی دي؟ Wat heeft u ervaren? Wat heeft u ervaren? تاسو څه تجربه لرئ؟ Hoe hard heeft u gereden? Hoe hard heeft u gereden? تاسو څومره چټک موټر چلولی دی؟ Hoe lang heeft u gevlogen? Hoe lang heeft u gevlogen? تاسو څومره وخت الوتنه کړې ده؟ Hoe hoog heeft u gesprongen? Hoe hoog heeft u gesprongen? تاسو څومره لوړ ټوپ کړی دی؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Vragen. Verleden tijd deel 1. Vragen. Verleden tijd 1. پوښتنې تېره زمانه لومړۍ برخه. Hoeveel heeft u gedronken? Hoeveel heeft u gedronken? تاسو څومره څښلي دي؟ Hoe lang heeft u gewerkt? Hoe lang heeft u gewerkt? تاسو څومره وخت کار کړی دی؟ Hoeveel heeft u geschreven? Hoeveel heeft u geschreven? تاسو څومره لیکلي دي؟ Hoe heeft u geslapen? Hoe heeft u geslapen? تاسو څنګه ویده شوئ؟ Hoe bent u voor het examen geslaagd? Hoe bent u voor het examen geslaagd? تاسو په ازموینه کې څنګه بریالي شوئ؟ Hoe heeft u de weg gevonden? Hoe heeft u de weg gevonden? تاسو څنګه خپله لاره وموندله؟ Met wie heeft u gesproken? Met wie heeft u gesproken? تاسو له چا سره خبرې وکړې؟ Met wie heeft u afgesproken? Met wie heeft u afgesproken? تاسو چا سره صلاح وکړه یا تاسو چا سره موافقه وکړه؟ Met wie heeft u uw verjaardag gevierd? Met wie heeft u uw verjaardag gevierd? تاسو له چا سره د خپلې زوکړې ورځ ولمانځله؟ Waar bent u geweest? Waar bent u geweest? تاسو چیرې تللي واست؟ Waar heeft u gewoond? Waar heeft u gewoond? تاسو چیرې اوسېدلی؟ Waar heeft u gewerkt? Waar heeft u gewerkt? تاسو چیرې کار کاوه؟ Wat heeft u aanbevolen? Wat heeft u aanbevolen? تاسو څه وړاندیز کړی دی؟ Wat heeft u gegeten? Wat heeft u gegeten? تاسو څه خوړلی دي؟ Wat heeft u ervaren? Wat heeft u ervaren? تاسو څه تجربه لرئ؟ Hoe hard heeft u gereden? Hoe hard heeft u gereden? تاسو څومره چټک موټر چلولی دی؟ Hoe lang heeft u gevlogen? Hoe lang heeft u gevlogen? تاسو څومره وخت الوتنه کړې ده؟
Hoe hoog heeft u gesprongen? Hoe hoog heeft u gesprongen? تاسو څومره لوړ ټوپ کړی دی؟ دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.